na de brada van Israel United in Christ. Israël kom kandra na in Christus. En we ko alla sabatja voor priki a woord die de zogenaamde de lassiskap van Israël, de zogenaamde blakama nga ingi. En we charabos kopupong voor sorry sa schrift in a Bijbel. We ko voor die religie, maar we ko sorry a cultuur voor a zogenaamde blakama nga ingi in a Bijbel lik fakado schrifi. En naslagwerk voor a zogenaamde blakama. A blakama nga ingi sa go in Katibo, sa go in slavernij. De voorouders voelen in Sranang, van de ma konja, de ma kontap sipi in Sranang. En dat is zorg, en dat ik je een bewijs, want dat schrijft in de Bijbel, dat Mozes ben profeteer, dat de zogenaamde blakama nga ingi de chief Israël, bokong nga sipi na in Katibo. En if we look at pistori dat we zien dat atori dat na een pistori sa de true. En dat le persoon dat a Bijbel na een true boek, gima waren even in Johannes. Also, you say a Bible is talking about authority. Lees je, Johannes? Het boek van Johannes, hoofdstuk 8 en vers 32. En onze sabi de waarheid. A Bible talking, onze sab a waarheid. En we zullen op a waarheid schrijven. We zullen op de schrijven in a Bible. A waarheid. Dit is een mofo talking, dit is een sweet story, maar dit is a waarheid. Dat me hoor a Bijbel in uw anu. Want een naslagwerk voor u, na altijd a Bijbel. Lees je. En ons sabi de waarheid, en de waarheid zal meki free. En a waarheid zal meki a zogenaamde blakama nga ingi free. Lees je. Abu Kufusalam hoofdstuk 119 en vers 142. En je sabi de waarheid, en je waar, je gerechtigheid voor tego, en je wet de waarheid. En you had de aware. En dat is ook een zogenaamde blakama nga ingi. We zorgen dat a wet na a waarheid. Want de ma het go ome sani, de ma het go no ome prisiri. Maar de prisiri dat de a blakama nga ingi go no a presi. En tegendeel, sociaal maatschappelijk, a ingi na a blakama de helemaal na gro. Te we tak about potimang, te we tak about pinamang. Na de blakama nga ingi de ma e bedoel. Te we tak abra ghetto vorming. Pe agatude, simpelweg omdat a zogenaamde blakama nga ingi no be arki de sansagado betaki. En dat we lezen in de Bijbel, hoe zorg zij de ude in a staat sa ude, zij de ude in a staat in sa verkeer. Maar we denken dat na politiek pot drapen. Jammer genoeg, maar mi tegen je dat na gado pot drapen omdat je bij de ongehoorzaam. En dat na as pismos kop sa we chakondide. U bona fa u kontroslaaf. Zij de u kontroslaaf. Zij de ude in a situatie in sa ude ide. Fa kami brada ala sabu. Ya arka bos koputa. Te ko flyer na de brada wat we sorry tak ai. Wat we sorry tak ak Katibo libi fu a blakamang. Na omdat uno ho de commanderi fu gado. Ja? Ai abu mi brada. Ni sai be abra te ni tru no hoofdstuk 1 vers 1. Abu Deuteronomie hoofdstuk 1 en vers 1. Dit is de woord die Mozes pentaki die Heer Israël. Na da zee voor de Jordaan liba, na ini da woestijn. Dit is de woord van Mozes met de Heer Israël. En sa Mozes met de Heer Israël. Mozes met de Israël commanderen. Kassus, goedemorgen. Fafi. Mina officer Judah. Eerst de san disija. Nanga suma de san disisa. Hoe goed ben je voor de historie? Nanga suma san disisa. Nanga blakaman. En is dat sana mooi wang? Is dat taka script in de Bijbel? Ha? Is dat taka script in de Bijbel? Is dat taka historie, een geschiedenis voor de zogenaamde blakaman en ingeschreven in de Bijbel? Je mag lezen, het is een morgen profie in de stad. Je mag lezen hier. Zorg dat de zand is een zogenaamde blakama. En dat gaat ook gewoon niet in de Bijbel. En een neef in de Bijbel ben ik. Maar dan ben ik een neef in de Bijbel naar Israël. Maar ik denk dat de mij karu nengre, de mij karu blakama, de mij karu Indi, de mij karu Bosland Rio, de mij karu Saramakana, de mij karu Paramakana. Maar nog op de neem dat nog in de Bijbel. Is dat soort neem in de Bijbel? Lees je daarom in hoofdstuk 1 vers 1 of soldier. Abu Deuteronomie hoofdstuk 1 en vers 1. Dit is de woord die Mozes pentaki die Heer Israël. A Bijbel is tak na specifiek sma. En suma na asma Israël.
Arkisam Moses betak in Deuteronomium hoofdstuk 28 vers 1. Of jump we naar 15 direct. Abu Deuteronomium hoofdstuk 28 en vers 15. Maar als het pas zo dat die even you know sa arki na dat stem voor matra yugado fushi en voor do ala hem commanderi nanga hem wet die si me commanderi ide dat ala dem fruku sa kom na yutapu en dem sa win you. Zie dus kado be gunu wet. En kado be taki if kuno be arki de sa kado ta ala de fruku dis bokona untapu. Kom sorry wa fluk na moy wa pusani aba ogrisani. Ano wa busani comme so ni wam def sa sananga unu donc on a laatste vers Abu Deuteronomium hoofdstuk 28 en vers 68 en Masra Sachari go baka na Egypte na Isipi kado Sachari go baka na Egypte na Isipi. Nu was sorry even was aan, is dat Egypte betekent in a Bijbel. Hoe je kan begrijpen, de beelden van mijn sorry ja. Lees je. Abu Exodus hoofdstuk 20 en vers 2. Mide Masra Yugado, die si ben chari yu komopo voor de kondre voor Egypte, komopo voor de osso voor Katibo. Mozes, dat be charu mopo uit Egypte en Mozes ben de leider. En die ama be charu mopo uit Egypte, is dat sama be charu mopo puru, ama be puru uit na osso voor Katibo, ama be puru uit na osso voor slavernij. Dus Egypte na assemblijk slavernij. Zo nooit en lees dit in 28 vers 68 baka, dan mo sorry sa kado be bedoel precies lees je. Abu Deuteronomium hoofdstuk 28 en vers 68. En Masra Sachari yu go baka na Egypte na Isipi. Kado wordt charu go baka na in slavernij na ngasipi. Pa de voorouders voor nu konja. Pa de bigis ma humina nga yu konja Israël. De makanga wa play of de mako in slavernij. Na in slavernij de man kon toch? En pa de mako na nga boto de mako in slavernij. Dit is de geschiedenis unu. Sa schrijft in de Bijbel. Maar is ook samsa na unu kerkine lerunde sandisi. Kerkine lerunde sandisi dat unu boko in slavernij in Sipi. En dat na een historie, een geschiedenis als zogenaamde blakke man na Ingi. Je begrijpt zo met dat zuster? Oké. Je hebt een flyer droppen if you want more informatie. Ik kan bel, ader, ik kan app. Ja? Maar voor ik gooi me een actie was aan. Op de 1 december mong. En allemaal tak na feesten mong. Soort feest of 4 in december. Soort feest of 4 voornamelijk in december. Kerstfeest. Is dat kerstfeest die naar bij? Is dat echt kerstfeest die naar Bijbel? Hoe mag 4 kerstfeest volgens de Bijbel? Zou je denken? Hoe mag 4 kerstfeest en nu tak naar de zogenaamde blakke man naar Ingi? Hoe mag 4 kerstfeest volgens de Bijbel? Zou je denken, zus? Hoe mag 4 kerstfeest? Je denkt je? Je know sabi? Maar mi ook denk je niet hè? Dat galotaki uno mag 4 feest dat die. Kerstfeest bedaki en ook de zogenaamde blakke man naar Ingi. Maar de heiden bedoelen de staan dat die. Dus kerstfeest en een feest sa omus 4. Kom lezen je, want kan je met takwas aan zomaar. Maar kom luku sa Bijbel taki. Lees hij drap ik Jeremia 10. Abu Jeremia hoofdstuk 10 en vers 1. Jere dat woord die si Masra de taki die o osso voor Israël. O osso voor Israël. Zomaar Israël, de voorouders voeren sa go in slavernij. En unu na de bakating Peking. Dus hij tak naar de zogenaamde blakke man naar Ingi, de massa go in slavernij. En nu moet ik kado taki die de massa go in slavernij of ze af maar slavernij verleden. Lees mi brada. Vers 2, so Masra de taki. Suma etaki, gado etakso. En nu mi etaki, dat we lees uit de Bijbel. Want dat na een referentiekader voelen, de Bijbel. En arkisa gado taki. Lees je. Bring it out. Jeremia hoofdstuk 10 en vers 2, so Masra de taki. No leri dat passie voor dem heiden suma. Asan zou lezen nu naar de heiden. Alle de volk buiten Israël. En gado tak unum leert de sansa de volk buiten Israël etaki. Maar sansa de buiten Israël, buiten ablaka mananga Ingi, naar bijvoorbeeld islam. Bijvoorbeeld Rooms-Katholiek. That's right. Dat is naar buiten Israël. Want Unu Abagado voor Abraham, Isaac, Nana Jacob. That's right. Abagado voor Israël.
En ik ga dat naar Israël noemen, de zogenaamde blakke man naar Ingi. En ik ga dat tegen u, een feest die een vier een feest die, want naar de heidenen vier een feest die. En dan broko hele voor de markie voor hemel. Kasi dem heiden suma broko hele voor dem. De heidens mij hoorden bizar naar sterrenbeeld naar de soort standaard. Blakke man naar Ingi, hoorde standaard, de moru bizar naar de standaard. Lees Vers 3. Because them kwenti for the people there for so. Because you want suma, but you want pong, come up for the pussy. Pussy, de man be go in a pussy, dat de man be kot abom op uit a pussy. En hoe zal je doen aan een abom? Denk me sana a face this, over short face u abe, lazy. Because you want suma, but you want pong, come up for the pussy. The woroko for the anu, for the woroko man. Nanga da aksi. Nanga aksi de mij kot lezen. Dem tapu hem nanga solfu nanga go to. Nema even sheer abom nanga silver nanga go to. Sot boning. Sot boning mij versier nanga silver nanga go to. Die Bijbel die we overal kopen. Zelf we kopen het gewoon in de winkel. We hebben het niet geschreven. Het is God zijn handschrift. Lees je. Dem tapu hem nanga solfu nanga go to. Nema versier abom nanga silver nanga go to. Lees je. Dem fasi hem nanga spikri nanga amra. Nema fasi nanga spikri nanga amra zodat anoman beweegt. Tide na te, de man go ina busi moro fuko kota bom, kan buy one cash bom ina winkri. Kan versieren nanga silver nanga go to. Gado tegen dat a face de heiden die zegt cash face. A zogenaamde blakke man nanga ingi, dus massa af van slavernij verleden, no mag vier a face dat die. Gado is zo runde van specifiek in a Bijbel. Cash face bedagi en een face voor vier. Out opnieuw en een face voor vier. Want je hoort out opnieuw na agado janos je aan begi. Alla de sandelik na ufesi. Maar zogenaamde blakke man na ingi ne begrijp op historie dat die. En dat na historie zou we tjak voor zo unu. Dit is we zo lobby. En dat ai december dat we poren dat we horen bigi fesa. Dat januari is keerbaka. Sana model. En dit is dan de sansa we leren zogenaamde blakke man na ingi. Tak if you want hoor kado wet, nu abi mop uit alla de lei dat die. Kerstfeest nou een lei. Christus nooit nog geboren op 25 januari, 25 februari of 24 februari. December, sorry. December. Nou een lei. Nou een illusie. Na gewoon de mensen creëren wat aan niet, zodat blakke man kan go spend alla money. Want afro je want meer amore lange way. De moro dier krosi. Maar in januari, dat is keerbaka. Sana model blakke man. Sana model mi ingi brada. Sana alibi sawe libi. Dat in januari door baka dat we protesteer. Want chane doen boom. Maar simpelweg, de simpel san fukado, une hori. De simpelweg. We zo'n doen herde. En dat met die sana. We are gods, we are kings, we march in faith, 'cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.